Het stiet hier graatvol om de tabaksmerk in Lauw. Het graatvol met koorleden van 76 koren uit alle hoeken van Friesland. Gelegenheidskoren, vrouwenkoren, shantykoren, maaljeskoren, tjerkenkoren. De leerlingen van het Bogeman College. En zij staan alle je kleer om hier aast het openingslied te zongen voor koningin Beatrix. Goedemiddag en welkom bij deze live uitsturing van Omroep Friesland rondom die officiële opening van dat provinciehuis Hinne. Het nummer dat zij aast jongen zullen is het Majnoor Inlied, makken betocht en skreuntroge Siep van de Ploeg. En aast dat de koningin komt, dan krijgt die zelfs ik een roemleiding en er binnen ik een heel officieel programma. Mijn collega Erik Enema zal dat programma binnen van commentaar verzin. En Erik, kunnen wij misschien alvast een liedse roemleiding krijgen vandaag? Op het tabaksmerk, Miranda hier er al hoor, daar staan die koren die je nou eens joggen. De jong, de koningin krijgt een blomke en het zelfskip gaat dan het provinciehuis in. Hier een keer binnendoor, dan gaat het langs personeelsleden van het provinciehuis deze trap op. Naar de GS-seel, zij heet die seel, de rond de deputaire steden haar wekelijkse vergaderingen hebben. En daar in die GS-seel, daar zal de koningin het gastenboek tekenen. En daarna komt ze in deze publieksruimte. Waarom? En daar zal de feitelijke openingshandeling verricht worden. En dat heeft te maken met de porseleinen harnassen die ter opsteld staan. En dat zal een centraal onderdeel wezen van de officiële openingshandeling terug koningin Beatrix. Nou, hoe dat gaat, die maakt hier gewoon naar deze uitsturing Sembleo. Die officiële opening terug koningin Beatrix is om even voor 11:04. Zes uur dat er voor wat die roemleiding al belangrijk in elk geval uit Miranda. Ja, je boeten zit de stemming er aardig in. Ze hebben 13 keer oefenen, maar eigenlijk nog niet met elkaar. Ja, niet skrek even en dat klonk al prachtig. Het is een hele logistieke operatie. 2040 koorleden moeten hier staan. Ik heb ze net al je nageteld, maar het ben er een heel soort. 2040 is vooral een symbolisch getal, omdat er letter in het officiële programma ik vooruitzoen wordt naar Friesland in 2040. Dat is dan in die reden van Friesland. Waar liggen de kansen voor Friesland? Nou, 2040 koorleden en ze kwamen hier aan. Dat was een hele logistieke operatie. Dat dienen ze als jongens en dat was vooral een prachtgezicht. Oei, bij die was is nou net weer bij mij. Het weer. Blauw, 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 blauw binnen die heren. We willen graag dat de koren nu in de opstelling gaan. Jullie weten allemaal je nummer, maar ik zal het ook nog even omroepen. Als we dan van 1 beginnen tot en met 21. En intussen zitten ze al hier op de tribune en onstichter van het alles zit naast mij, Siep van de Ploeg. Siep, als er om die heen is dit dan het beeld was voor eigen hier? Doet dit betochtest? Nou, ik moet zeggen, het is eigenlijk nog volle mooier. Want dit waar is natuurlijk fantastisch. Dus alles lijkt nog volle feestelijker. En de mensen gaan mooi kleden en alles komt prachtig uit. Ze zijn in een bloedvorm, maar ze even repeteerd en ja, het wordt prachtig. Het Majnoor Inlied, aasten zie je dat ik jaren, maar kun je uitlezen wat het ook gaat? Nou, ik heb geprobeerd om, het provinciehuis is natuurlijk van ons allen. Het is net alleen van de mensen die binnen werken, maar van de hele provincie. Ik heb geprobeerd om zo vol mogelijk dingen erin te brengen. Van het gebouw, de kleuren van het gebouw. Maar ook dat er zo vol mogelijk mensen meedoen kunnen aan het lied. En het idee wie van de meesten van het provinciehuis om daar koren bij te betrekken. Dus daar hebben we uit alle windstreken geprobeerd om de meeste te krijgen. En dat is fantastisch slagen. Laten we even jaren naar dit lied. Dit is Majnoor hier. Dagen oud en nieuw voor altijd hand in hand. Daar blijft alles in zijn waarde en in stand. In het huis van ons land. Hand in hand in het Friesland. Hoe de mannen terug te krijgen.
steen gelegd. We blijven samenwerken, strijdbaar en oprecht. Mijn man, mijn Marien. En hier wordt de tak omspringen zeil. Maar het leven en de brood, dat stiet neer stil. Als het moet helpt dan een ander uit de brand. En als het tegen zit, reikt dan elkaar de hand. In het huis van ons land. Hand in hand, in het Friese land. Hoe de maan door de grijden, door de klinkers van de ster. We komen hier together, in ons land, zoals ons her. In het verleden en de toekomst is de eerste steen gelegd. We blijven samenwerken, strijdbaar en oprecht. En dat is Hare Majesteit dus arriveert hier op het tabaksmerk in Ljouwert. Hij staat commissaris vergunning in John Jorisma. Achter haar Vert Kronen, burgemeester van Ljouwert. Die wordt ze verwelkomen terug. Wanda Otters, die gaan nog naar Ljouwert stiertelid voor de Partij van de Arbeid. En naast haar debutaire Tineke Schokker. In het gezelschap van de koningin zul je verder nog Rinkwegen en Sleeswijk als Kamerheer van Friesland. En die zullen de koningin nou even stiert te luisteren naar dat lied. Mooi gezicht trouwens, goed. De man in Frieske Klaringen, de hoed. Een eerbied aannam voor de koningin. Want het is toch maar Hare Majesteit die hier arriveert. Wat we jaren is het lied Maaien door Ien. Speciaal een variëring van dit provinciehuis. Terugziep van de ploeg zelf. Dit jaar nog eens een keer een extra scheppen op zijn zangkwaliteiten gegooid. En die ben al net gering. Hare Majesteit krijgt hier een handboeket ombeen. Terug Alicia Strubbe. Ze is 10 jaar en ze is dochter van een van de medewerkers van het provinciehuis. Karin Kemkes. Veske Zarong. Groot applaus. En de koningin gaat dat vernijde provinciehuis in. Majesteit, excellenties, geachte leden van provinciale staten, gedeputeerde staten, meneer de burgemeester, meneer Soeters, de architect, meneer professor Koen Teulings, dames en heren, gewaardeerde gasten. Welkom in het nieuwe provinciehuis van Friesland. Majesteit, dank namens ons allen. Het is een soort kleine Koninginnedag zoals ik die hier voor de deur ervaar. Wij zijn buitengewoon verguld en ingenomen met uw komst. Ik heb het u zo even gezegd. En het is echt een voorrecht voor Friesland om u hier vandaag te mogen ontvangen. En dat u ook nog zulk mooi weer meebrengt, dat is helemaal meegenomen. U heeft een meer dan bijzondere ontvangst gehad met een koor van Friezen uit alle windstreken van deze mooie provincie. En ze zongen het lied Maaien Orien van Siep van der Ploeg. Door hem gezongen, door hem gecomponeerd. En een lied waarin we aangeven dat we hier in Friesland samenbouwen aan de toekomst van deze provincie. En dat samenspel, die toekomst die daarin verpakt zit, dat is ook het motto wat architect Sjoerd Soeters heeft meegegeven aan dit prachtige nieuwe gebouw. Deze zaal, deze statenzaal, die symboliseert onze verbintenis met de Friese samenleving. De Frieske Mienskip, zoals we die hier noemen. Alle steden, alle grietenijen, alle landschappen
voorname families, wetenschappers. Belangrijke gebeurtenissen uit de Friese historie, die zijn hier vertegenwoordigd op de boogvensters, op het plafond, de tribunebalken en de diverse muurschilderingen. Ik wens u een hele mooie middag toe. Ik dank u wel. Nou is muziek van Gerrit Breedler, leden van koor en brassband De Woordzang. En Gerrit Breedler van Nes Dongerdeel is vanzelfs een man die we kennen. Dit is hem. Dit was Jerre wat hij te sezen en te jong werd. Let die lieden terug de dij, let die waaien op de wien, want het stiet een meisje vrij. Te roppen dat er schenken, ik al is er vrij wat blien. Vaak is het beter te bedenken, ach het is net zo beroerd. De bestuurder zult wel weten, en die had u op een noot. En hij docht zijn ding mijn leefde, is oprecht en heel bevlijn. Stiet van grote idealen, want dat had er altijd zijn. En hij ziet het om zijn wierheid, wat ze ik vertellen is rechtvaardig en integer. En hij wil het goed vertellen. Let die lieden terug de dij, let die waaien op de wien, want het stiet een meisje vrij. Erop ik dat het schenken, ik al is er vrij wat blien. Let die lieden terug de dij, let die waaien op de wien, want het stiet een meisje vrij. Erop ik dat het schenken, ik al is er vrij wat blien. Steerde zal hier op dit stuit leeg, zat we joggen. Wij joggen eens even bij Miranda. Waar bist je, Miranda? Ja, ik sta hier op een heerlijk plakje, namelijk op de patio, de binnentuin van het provinciehuis. En hier waait het lekker. En dat is wel even noffelijk, want voor het provinciehuis wie het behoorlijk warm. Ik praat eigenlijk even met de koorleden om te jaren hoe dat mijn haren gaat. Het wordt goed van ze zwaar, ja, er is genoeg drinken. En de zinnen die wordt nou wel wat minder fel. Ik sta hier in de patio. Eerst komt koningin Beatrix hier ik naar boeten voor dat fotomoment. En kom weer heel dichter bij dat officiële moment van de onthulling. En dus ik de officiële opening van dat provinciehuis. Mooi Noord-Ingen, dat is het thema Joet. Dat is het uitgangspunt wat architect Sjoerd Soeters broekt had bij het ontwerp van dit gebouw. En voordat dit gebouw helemaal klaar was, gingen we een slag mooi hem terug dit gebouw. Je werkt heel lang aan zo'n plan. Zo'n plan maakt heel veel verschillende fases door. Maar de hoofduitgangspunten van het plan zijn dat je probeert om een heel groot gebouw eigenlijk in een stad te laten terechtkomen zonder dat dat gebouw er zo zijn ellebogen in zet. Dus de inpassing van dat hele grote lichaam, wat gebroken is, wat geknikte rooilijnen heeft, waardoor alle onderdelen een beetje bewegen, waardoor het zich eigenlijk voegt in het patroon van de oude stad. Dat is de hoofddoelstelling geweest. En dan kom je hier op een fantastisch punt, want hier, achter die oude school, zit een gat. En door dat gat slaat zelfs in de winter de zon door deze opening in de binnenplaats. En dat betekent dat op 12 uur 's middags is zomer en winter is er zon hier in die binnenplaats. En ook in de hoge hal
wat het meest openbare stuk van het gebouw is. En licht is onvervangbaar. Ik bedoel, als je een heel mooi gebouw maakt, maar er is geen goed licht en dan heb je niks. Wat je straks gaat zien als dit gebouw klaar is, en daar wordt over geschreven, dan zal een deel van de critici het absoluut verwerpen. Want moderne architectuur behoort zich juist los te maken, behoort een sprong in de toekomst te maken, zich niet te verbinden met het verleden of met de structuren van het verleden. Ik denk dat uiteindelijk wij gelijk hebben met deze opvatting. Maar dat zal de geschiedenis leren. En wat de architect dan betinkt, dat moet het bouwbedrijf uitvieren. Dat wie net zo'n makkelijke klus met het provinciehuis. Naast mij zit Henk Dedden van Friso. Die met Bam en Koopmans hem deze klus klaart. Ja. Nou, de ben je wel blij omdat het nou voorbij is, denk ik. Ik ben blij dat het klaar is, maar jammer dat het verdiend is. Het is natuurlijk voor ons een hele mooie klus. Peri mee bezig geweest. Vooral in de voorbereiding, ik het rekening. Maar ik ook wat meer strijden hier met Wanderwest. Schitterende klus. Dreig, moeilijk, zo nog en dan. Maar het is goed slagen. Wat wie nou het dreigste, dat maar die pjelm? Nou, het rekening op zich weer eerst al dreig. Toen kwamen die rare pjelm die toch de groen in moesten. Nou, dat is goed slagen. We hebben de kelder toch nog een keer onder water gezet. Iedereen verbaasde zich erover. Goeie beslissing geweest. En toen ging het eigenlijk goed. Tot eind daar. Dus heel goed voor ons. Maar hoeveel mensen hebben hier om werken? Ik denk dat je in Mamoko wel 500 tot 600 man west heeft, zo'n jonge liedsen. Een hele berg is uit de provincie. Peer van Boeten. Maar de man heeft een brood nog aan de hand. En nou is het voorbij en eigenlijk zou je wel best een klus hebben willen. Er zou best een klus komen. Binnenstedelijk, alles hier erin. Renovatie, restauratie, betonbouw, nijbouw. Ja, we moesten ook maar zwaar dat er best een klus kwam. Juist in deze tijd. Ja, want het bent regentien, dus dit wie een mooi opstekken. Het ben hele regentien, het is moeilijk, het is ook onwis. We weten met elkaar aan tap binnen. Maar deze klus en de andere klussen die we ook nog hebben in de stad, die ben klaar. Ja, eigenlijk het vervolg moest ook komen. Dat hij goed was voor de hele bouw, voor de hele economie hier. Ja, als we dan krijgt de reden van Friesland en Jet hebben en Jo ziet het erbij, dan wordt er zo'n inzet op toerisme en recreatie. Wat vind jij ervan? Ik denk dat dat echt zo is. Hier krijgt mij een collega nog over wat hier uit de dwan is, wat hier in het noorden zit, wat Lauwersmaar. Het is natuurlijk extra. Een hele grote mensen weten net is dus wat hier te krijgen is. En ik denk dat we een heel grote werking verzetten met elkaar. Tieren dank. En nog succes aanst bij de officiële opening, want daar heb je over zelfs ik bij. Dat wordt het net zo lang meer, dan gebeurt dat dus, dan wordt dat beeld hier onthuld. Dan toch nog eens even cent naar de jongens en de jongeressen moeten door, want het is nog heel niet warm op Steden even mee. En iemand die dat vaakst beamen kan, is Dirk onwijzig collega Miranda Werkman. Goeiedag. We komen hier in Waai. Wat wij komen? Wij komen uit Hielpenwaai. En hoe warm heem het? Net. Erik zit er wat door in. Nou, het isoleert ik wel een beetje, nou, al die kleren. En ja, we zitten dik in het pak, maar ik heb geen warme voeten bijvoorbeeld. Oh, je hebt echt dikke sokken hoor. Ja, bruine sokken, nou. Hoe vind je het? Ja, ik vind het geweldig. Er is hier een sfeertje, dat maakt je net vaak mooi, nou. Wat is het sfeer? Hoe zoen je dat omschreeuwen? Heel gezellig met elkaar, gemoedelijk. Maaien maar in, hè? Maaien maar in. Het gevoel, hè? Ja, ja. Het is inderdaad een schendo dat de Koningin Stade gewoon afscheid neemt van de meeste keer in de publiekstromte van de provinciehuis. Ze werd begelaat door commissaris van de Koningin Jorritsma. Nou, dit is Hans Wiegeltje het lief. Jaren en jaren. Zo'n songvol dat er een microfoon bij hem. Ik ben eigenlijk wel heel benieuwd wat Wiegeltje haar majesteit zei. Nou, die hele herinnering op door de koningin in 1980 koningin waar dus hier het Van Acht Wiegelkabinet. Dus. Die Wiegelminister van Binnenlandse Zaken. Ja. Ja, dat liep. Nou, en zij werd er inderdaad. Ik was genomen van deze sabere, adellijke dame en heer en dame. Of voor ouders, hè? Ja, voor ouders. Maar het leven en de brood stiet niet stil. Als het moet heel dan een ander uit de brand. En als het tegen zit, reikt dan elkaar
ons land. Hand in hand in het Friese land. Hoe de maan op de leiders van de stad. Wij komen hier together in ons land zoals ons hart. In het verleden en de toekomst is de eerste steen gelegd. We blijven samenwerken, strijdbaar en oprecht. Mijn man, mijn marine. In ons land, de ster, de soes en het hemd. Mijn marine, mijn marine. In ons land, de ster, de soes en het hemd. Mijn marine, mijn marine. Hoe de maan tot de glijden, hoe de klinkers van de ster. Dan komen we hier together in ons land zoals ons hart. In het verleden en de toekomst is de eerste steen gelegd. We blijven samenwerken, strijdbaar en oprecht. Hoe de maan tot de glijden, hoe de klinkers van de ster. We komen hier together in ons land zoals ons hart. In het verleden en de toekomst is de eerste steen gelegd. We blijven samenwerken, strijdbaar en oprecht. Mijn man, mijn marine. Mijn man, mijn Hier is nog een ster, dit is hoe het heet. Hier is nog een ster, dit is hoe het heet. Mijn marine, mijn marine, mijn Nou, weer een echte film. Een perfecte soundtrack voor het afscheid van Haar Majesteit in de AA 96. Stapte koningin Beatrix maar haar hofdame. En, op de klanken van Mayenhoer Ian verliet ze de Friese Haanstad. Ja, Erik, dat klopt. Ik wil nog even zeggen dat de mensen van het Rode Kruis net al mij praten mochten, maar er ben een goede sausmeester flauw van. Jannetje Smaaij, hij krijgt de koninginnen uitzwaait. En je hebt nog even bedankt die naar het publiek. Hoe ging het je goed? Ja, geweldig. Het is piekenvel. Ondanks de warmte, ik heb piekenvel. Ik ben met piekenvel begonnen en ik heb ook nog steeds piekenvel. Het was zo mooi, het was binnen geweldig met de mooie reden van Koen Teulings. Geweldig. De muzikale vertolking van Gerrit Breedtler. Ja, en de koningin die zei tegen mij van ik heb kippenvel, zegt ze. Door de woordzang, door die klanken, door de muzikale omjouwing in die prachtige Steerterzeel. Nou, echt, het is een van mijn mooiste momenten in mijn loopbaan als commissaris hier van Friesland. Ik ben er zo grutskop dat ik Jim commissaris was mij. Geweldig. De koorleden kunnen lang omlet van de tribune af. Ze hebben hier de hele middag meemaken. Ze hebben zong van de koninginnen, het openingslied Mayenhoer Ian. En hiermee komen wij aan de eind van deze compilatie van de officiële opening van het provinciehuis. Hier aan de Twabaksmark in Leeuwarden. Bedankt voor het zien en graag tot een andere keer.